Ja, lieve vrienden, ik ga me weer klaarmaken. Even lekker met Rijka de frisse lucht in. Het is momenteel droog, dus ja, dan ga je het ook gelijk proberen. Hè? Tenminste, ik hoop dat het droog is. Yes. Dus, dag Rijka. Dag allemaal. Dag allemaal. Wij gaan naar bedje toe. Lekker slapen. Want we zijn nu zo moe. I got no rooms, I count them. Ja, lieve vrienden, het is alweer laat. Het is 4:05 eer dat ik met vloggen begin. Maar dat kan mij allemaal niks niet boeien. Ik heb aan mezelf gedacht, want ik heb een rotnacht gehad. Ja, last van mijn maag, misselijk. Mijn maag die lag weet ik veel waar. Opgeblazen gevoel, hoofdpijn, nou ja, dat heb ik toch wel altijd. Hé, hey, doe even normaal. Hé. Tjong, maar nog met op. Maar oké, ja, ik heb dus lang op bed gelegen. Ik heb geslapen, weer wakker, Rijken naar buiten gedaan, de tuin in. Kandel naar buiten gehad, 2 keer. Rijken ook trouwens een paar keer buiten geweest. En gewoon weer naar bed gegaan. Ik denk, bekijk het maar. Degene die me nodig hebben, als het belangrijk is. Nou, de telefoon gaat dan wel, die neem ik dan wel op. Maar ik heb de deurbel niet gehoord, dus ja. Lekker belangrijk toch? Ja, en het is zondag, dus waarom niet? Jongen, en nog een toe. Jongen, hè? Het is zo mrouw, hè? Is het zo mrouw? Hé? Zo mrouw? Zie je dat? Hé, ik kan wel zien. Ja, nou. Maar ik ben dus nog maar net beneden. Nou, lekker belangrijk toch? Ja. Gewoon een keer aan mezelf denken, dan pas een keer aan een ander. Normaal is dat een ander en dan pas aan mezelf. Dus ja, Karin die zou al lang al gezegd hebben, goed zo, gelijk heb u. Ja, weet ik. Je moet ook een keer aan jezelf denken, voordat je aan een ander denkt. Jezelf niet wegcijferen. En dat doe ik regelmatig, maar ja, dat doet er niet toe. Die is gek. Het slechte weer in je kopje zo. Want zo lekker weer is het niet. Nee. Ik heb het horen prinsen. Nou, ik denk ja, doei. Dan hoef ik er helemaal niet uit als ze plinst. Kom op, zeg. Zij lag ook toen lekker te slapen. Nou, ik denk toelidokies. Bekijk het allemaal maar. Hé, hey, jij, ja, is wel allemaal zo lief. Hé, hey, ja, Kandel was lief, Ewie was lief, ze waren allemaal lief. Ja, ga je maar eten, goed zo. Neemt ze het mee daar naartoe. Ze pakt daar wat uit, dat bak. Doe dan. Nee? Zat er mee op. Nou ja, in ieder geval lieve vrienden, ik ben wel netjes gekleed. Ik heb een setje aan, een rok en een... die is precies hetzelfde de topje. Die heb ik nog van Karin gehad. En ja, de rok is hetzelfde, ook met die visgraat figuur erin. Ik hoor de brievenbus gaan. Reclame. Kan niet anders, het is zondag. Komt er sowieso geen post. En maandag komt er ook nooit geen post. Niet eerder dan als je post krijgt dinsdag. Maar ja, oké, ik denk dat het bij iedereen eigenlijk zo is. Vroeger was het wel zo, ook op maandag. Maar
Tegenwoordig krijg je pas je eerste post op dinsdag. Terwijl maandag ook een werkdag is. Maar dan wordt er kennelijk enkel belangrijke stukken gedaan. Maar stukken wat niet belangrijk is, niet. Maar hoe kunnen hun zien dat het belangrijk is? Ook een normale brief kan al belangrijk zijn. Het is niet enkel trouwkaarten of alleen nog maar rouwkaarten. Nee, het zijn ook gewone brieven wat belangrijk kan zijn. Ja, toch? Dus, maar oké, ik zou zeggen geniet van jullie namiddag en ga ik ook doen. Ik ga even een hapje eten en een bakje koffie doen. Ik heb dorst en ik heb zin in wat. Ja, dus ik zou zeggen tot later. Ja, lieve vrienden, ik ga me weer klaarmaken. Even lekker met Rijka de frisse lucht in. Het is momenteel droog, dus ja, dan ga je het ook gelijk proberen. Hè? Tenminste, ik hoop dat het droog is. De schutting die laat het anders zien. Die is donkerrood in plaats van dof. Maar ik zie niet regen of wat dan ook. Nee. Ook niet in de plassen. Maar het zal wel dan miseren. Dus ja, ik kleed me wel lekker even goed aan. En het zal ook wel koud wezen, want ik zag er net een paar nou diep in de jas of weggezonken. En mutsen op, sjalen om, dus ga ik ook doen. Deze komt er sowieso eronder. En dan de jas. En dan doe ik er nog een andere koolsjaal erbij om. Dus lekker warm. Ja, nou, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder. Ga ik ook met Rijka lekker even buiten doen. Ik zou zeggen, tot straks maar weer. Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Het viel allemaal wel mee. Ik had die andere koolsjaal niet nodig. Nee, die heb ik dus mooi thuis gelaten. En nou ja, ik pak nou pas de reclame uit de brievenbus. Dus ja, dat keer weg. En zometeen een bakje koffie maken. Maar ja, meestal zijn het ook winkels. Zoals Deen. Nou, die hebben we hier niet eens. Dus wat moet dat bij ons erin? Oké, het is in een dorp vlakbij. Daar ken ik me met de booster heen. Ja, maar als je winkels om je eigen heen hebt, ga je daar toch heen? Ga je toch niet naar Deen? Ja, dat vind ik zo flauwekul, hè? Ja, Aldi is in een andere wijk, is wel hier in de stad, maar Dekenmarkt, nou dat weten jullie, dat is hier vlakbij. Wat is dit? Iets met wonen. Maar ja, die meubels van tegenwoordig vind ik helemaal niks. Daar wat poten. Nou, ik vind het niks. Ik vind het afschuwelijk. Maar ja, modern, hè? Daar hou ik niet van. Welke kleding in qua uiterlijk voor mezelf, maar meubels, nee, het moet degelijk wezen. Ja, en je moet er niet na een jaar al erop uitgekeken zijn en dat je weer nieuwe moet, of dat het niet meer zit, omdat het, ja, weet ik veel wat. Wat dit nou is? Het keukens? Welke winkel? Versani? Nog nooit van gehoord. Nou, het zal. Ja, het zal. Maar een worst wezen, de Womar. Ik kijk er nooit in. Nee. Het gaat bij mij gelijk op de krantenbak. En dan zeg je, waarom neem je dan niet van die stickers even bij de gemeente? Nou, ik heb wat kranten nodig voor knutselen als ik daar weer zin in heb. En nou ja, ook tijdens de feestdagen, dat hebben jullie gezien, met kranten bezig, ook om de takken. Dus ja, dan moet je toch netjes, om het wat netjes te houden, niet veel troep. Dan leg je er een krant onder. Ja, en vooral met knutselwerk of wat dan ook. Wat doen we daar onder de eten, Rijka? Wat ben je van plan dat te doen? Hé, hey? Kiekeboe? Oh, je hebt natte vieze pootjes. Dat op mijn kleren. Nee, niet op mijn kleding. Ja, je hebt vieze natte poten. Bah, nee. Echt, net binnen, ja. Maar oké, lieve vrienden, ik ga koffie maken en ik zet de televisie weer wat harder en ik doe de computer aan. Ik ga voor de computer zitten met een bak koffie en een koekje en dan gaan we weer aan het werk voor de pc.
En na mijn eten straks vanavond, dan halen we de vaatwasser weer leeg en dan gaat het weer opnieuw de vaatwasser in. Ja, ik heb weer meer dan genoeg zo te zien als ik dat zo bekijk. Ja. Dus het komt allemaal goed. Er staat weer een hoop. Dus. Ja, maakt niet uit. Dat komt ook door vrijdag mede, omdat Astrid hier heb gegeten. Nou, dan heb je wat meer vuile boel. Ik dacht dat ik nog rode kool over had, maar nee dus. Ik had maar heel weinig genomen. Ik denk dat zij nog een schepje extra heb genomen, wat ik niet gezien heb. Kan, ik weet niet. Maar hij was dus leeg. Ik denk, ja, waarom staat hij dan nog, hè? Dus ik heb, nou ja, leeg. Langs de kant zat nog. Dus ik had wel twee schepjes rode kool. Dat heb ik door die aardappelpuree heen gedaan. Nou, dat was een heel klein kliekje. Dus ik heb er een broodje erbij genomen. En dat heb ik een beetje op het broodje gedaan. En de rest zo gegeten. Met een klein stukje kippenfilet. Klein stukje was dat nog. En ook nog dun. Dus dat heb ik lekker opgegeten. Dus ja, was mijn buikje ook weer vol. Ja, toch. Ja. Niks op tegen. Dus ik zou zeggen, ik ga straks de elektrische kaarsen aandoen. Ik geloof dat die daar staat bij mijn mannetje, bij mijn schoonmoedertje, nieuwe batterijen in moet. Maar dat zie ik straks wel. Ik ga nu eerst naar de koffie. Doei! Ja, lieve vrienden, het is 2:05. Computer heb ik al weer eventjes, nou, die klein half uurtje alweer uit. Maar ik had ook telefoon, ik kreeg eerst een WhatsApp. Ben jij nog wakker? Ja, ik wel, schat. Kan ik je nog bellen? Ja, jij altijd. Mijn surrogaat zusje Wilma, die haar vader pas is overleden, mijn surrogaatvader. Nou ja, die belde even op. Ze zat er even helemaal weer tegenaan, ook vanwege wat andere dingen. Wat niet leuk is te benoemen. En moest je Rijka tegen Eeuw in? Waar is Eeuw in dan? Waar is Eeuw in dan? Waar is Eeuw in dan? Kijk je even uit, tante? Ja, geef even weg. Nou, daar. Niet in de tripod bijten. Mag niet. Zit zo die tripod. En moet je die tripod nou eens zien? Kanonnen. Ik ga eens even een kopstoot. Zo, nou ja. Hoop dat hij nou goed staat. Ja, staat nou goed. Ik had hem weer even weggetrokken. Want hij stond er helemaal, ja. Helemaal raar. Maar in ieder geval, boefie. Hé, je bent een boefie, hè? Hé, je bent een boefie, hè? Ja, je bent een boefie. Je bent een boefie. Ja. Hé, je bent een boefie. Wat een dikkie. Hé, kijk eens. Zeg maar, dag Rijka. Dag allemaal. Dag allemaal. Wij gaan naar bedje toe. Lekker slapen. Want we zijn nu zo moe. Hé, ja nou. Ja. Lekker ding. Hé? Ik ben weer trots op ze. Ja, want ik had er eindelijk zover met snoepjes. Zo wou immers in huis nog niet gaan zitten. Maar het is me gelukt. Ze ging zitten. Dat ik het een stuk of 30 keren gedaan. En iedere keer me laten zitten en iedere keer deed ze dat. En ik denk, ja, dan gaan we een stapje verder, pootje leren geven. Nou, af en toe, ja, deed ze het eens, maar dan weer laten staan van, ja, wat moet nou? Maar het komt, het begin is er. Hé, meis? Ja, meisje. Ja, meisje. Ja, ga bijten, dat willen we niet, hè? Nee, niet bijten. Ja, gaat maar eens een keer. Dankjewel. Ook ik hou van jou. Hé? Ja. Ook ik hou van jou.
Ja. Hé? Maar ja, ga maar weer op de grond. Hé, ga maar weer op de grond. Even spelen. Zolang het duren kan. Ja toch? Ja. Ah, even een handdoekje op schoot, want ja, het is allemaal zilver. Het is allemaal feestgraad en dat wil ik niet kapot hebben met die nagels. Dat vind ik een beetje zonde. Het heeft ook geld gekost. Maar in ieder geval, lieve vrienden, ik zou zeggen welterusten. Lekker slapen, met mooie dromen. Gezond weer op. En graag tot aan de andere kant van de nacht. Ik zou zeggen, tot dan. Doei!